Goedemiddag dames. Ja. Yvonne Witteveen werkt al 24 jaar in de zorg bij Zorgcentrum De Hofwijk in Ljouwert. Van takom hier zal er een soort verhoren. Hoe dat precies ingevuld gaat worden is eigenlijk allemaal nog wat onduidelijk. Maar in het nieuws is het ook constant dat er zoveel bezuinigd moet worden. En dat er zoveel ontslagen vallen. Dus er verandert echt wel heel wat, denk ik. Ja. De onwissigheid zorgt voor onrust. Net alleen nog bij het personeel, maar ook bij de bewoners. We praten eigenlijk in het team van hoe kunnen we zorgen dat de cliënten gewoon rustig blijven. Want die hebben ook allemaal vragen van kan dit straks nog wel of hoe komt dat volgend jaar. Dat de cliënten rustig blijven en dat we gewoon ook goed uitleggen van, dat we gewoon op een andere manier de zorg moeten gaan verlenen. De vernijing in de zorg betekent dat ouderen meer zelfs moeten. Of de helft van mantelzorgers inroepen moeten. En minder geld betekent meestentijds ook minder personeel. Ja, dat is wel de normale reactie vaak in organisaties. Je krijgt minder geld, dus je gaat kijken welke mensen eigenlijk geen werk meer hebben en vervolgens ga je ze ontslaan. Wij zijn op dit moment heel erg bezig naar het zoeken naar andere oplossingen. Want zeker in de ouderenzorg is het zo dat we over een aantal jaren weer een hele groep medewerkers ook nodig hebben. Voor 4 jaar is het al ouderen dat afhankelijk is van zorg flink aan. Dus is de verwachte ontslaggolf helemaal net nodig, vinden verschillende zorginstellingen. Daarom wordt nou de gearwerking gezocht met Friese gemeenten, het UWV en de provincie. Door eigenlijk geld van al die verschillende organisaties bij elkaar te leggen en misschien nog wel wat fondsen daarbij, waardoor die medewerkers niet ontslagen worden, maar waarbij je gedurende de komende jaren medewerkers andere kennis en vaardigheden kunt aanleren om tot die vernieuwing in de zorg te komen.